Ik ben nu 10 jaar weg uit Venlo. Ik woon in Amsterdam en werk in Hilversum. En dit leek me wel een goed moment om eens truc naar Venlo te gaan. Om te kijken wat alle veranderingen van de afgelopen jaren de stad hebben gebracht. Dit keer niet per trein, wat ik normaal doe, of per auto. Maar van Modermaas per boot Venlo binnenvaren. It's always easy in the beginning. Love comes easy, love comes sweet. Perfect toch? Then you walk Oh, years together. dat is best glad. Road gets rough, hills get. Ik had zo'n de waterscoting kunnen gewoon. Prima! If I find that I have lost you, if you find that I've gone away. Ja, eigenlijk is het bizar hè, want een paar jaar geleden was hier nog helemaal niks. En moet je dit nu zien. Nu combineert Venlo het beste van twee werelden. Aan de ene kant moderne architectuur om in te wonen en in te werken. En aan de andere kant toch nog een stukje karakteristiek oud Venlo. Het Reumerhoes. He may find you gone away from what you thought would Meneer Van der Veer, always stay. Goeiedag. roemrucht ondernemer in Venlo. Wat is nu Ja. de positiefste verandering van de afgelopen jaren hier in de binnenstad? Nou, het totale beeld is veranderd dus. Hè. Dat is positief. Hè. We hadden duidelijk behoefte aan een verruimende dekant dus. Hè. En het mooiste gebouwd is, vind ik, het Domani-gedeelte. Dat hele complex wat er gebouwd is, vind ik erg geslaagd. Bijzonder geslaagd. Ja, voor mij persoonlijk is dit dan weer een heel bijzonder straatje. Want ik heb hier vroeger wel eens dingen gedaan die het daglicht niet echt kunnen verdragen. Maar daar zal ik niet verder over praten. Het Ursulastraatje en dan kom je uiteindelijk in een van de mooiste straatjes van Venlo, als je het mij vraagt. Het Keizerstreutje. Met hier om het hoekje natuurlijk Domani. En ik weet nog dat ze hier gingen bouwen. Ze wilden Café de Klep maken. En ja, ik vind dat echt... In het begin dacht ik, het kan niks worden. Want hier is geen toerisme, hier is geen loop. En moet je nu kijken wat er hier is gebouwd. Er is natuurlijk de afgelopen jaren een hele hoop veranderd in Venlo. En soms is dat goed en soms iets minder goed, maar één ding hoop ik eigenlijk dat nooit verandert. Dat is het Venlose Friday. Het Venlose Friday, wereldberoemd in Venlo. Sounds Record Shop is qua oppervlakte de grootste popspeciaalzaak van Nederland. En misschien wel leuk om eventjes te vragen, maar wat voor klanten komen hier zoal? Uit de buurt, dichtbij, ver weg, overal vandaan. En is het dan ook zo dat bekende Nederlanders hier naartoe komen om een plaatje uit te zoeken? Tuurlijk, die zit er ook bij. Wie? Echte muziekliefhebbers. Ja, een hele bekende is natuurlijk Johan Derksen. Ja. Ron Jansen, voetbalcoach. Mart Smeets. De grote Mart Smeets? De grote Mart Smeets, de hele grote Mart Smeets. Te gek. Dan wil ik hier een plaatje van Beppie Kraf luisteren als dat kan. Ja, dat kan. Ah, te gek. Kan me wel zorgen. Farmer Jim had the baler. I had the hands and had the time. Heerlijk is dit, hè? Vanuit de stadsdrukte ben je hier in de gemeente Venlo ook zo in de heerlijk rustgevende natuur. Denk bijvoorbeeld aan een wandeling door het Jormerdal of het Zwartwater of net over de brug in Hout-Blerik in de Romeinenweert. Kun je lekker wandelen, ontspannen, maar wel met gevaar af en toe voor eigen leven als je zo'n gallery runner tegenkomt. Alsjeblieft, jong. I was in the middle of my prime. I was bringing back my childhood. He'd been doing this all his life. In de gemeente zijn er enorm veel fietsroutes. Zo heb je natuurlijk de Greenport Bikeway en er is een gloednieuwe fietsroute langs de Maas aangelegd. Vanaf de sluis in Belveld helemaal zo langs de Maas, door Stijl en uiteindelijk uitkomend in Arsen. And they'd rest under our maples. And they tell me of their past. Lost a son and lost a grandson. One went slow and one went
Misschien wel het mooiste gebouw van de gemeente. Het Venlose Stadhuis. Ja, ik ken het vooral van de Boerenbroelof. Maar wat gebeurt hier eigenlijk nog meer? Ik heb afgesproken met de burgemeester. Hey, dag Lex. Hallo. Weer even terug in Venlo. Even truc. Nou, van harte welkom. Mag ik u vragen, wat gebeurt er hier in het stadhuis eigenlijk allemaal? Nou, dit is het stadhuis. Dus hier zijn de vergaderingen van de gemeenteraad. Ja. En ja, wij ontvangen hier natuurlijk ook hele belangrijke gasten, buitenlandse gasten. En ja, ook onze koning en koningin die zijn hier geweest. Ze hebben hier op dit bordes gestaan. Hier heeft Willem-Alexander gestaan en Maxima. En Maxima. Burgemeester Scholten, u heeft Venlo goed leren kennen de afgelopen jaren. Fietsend, lopend, autorijdend. Ik zou daar, als u mij toestaat, nog 1 manier aan willen toevoegen. Bijzonder. Ja, ik kan alvast verklappen. Ja. We gaan niet te paard. Oh, dat is jammer. Dat is jammer. Heeft u vliegenangst? Ik geloof het niet, maar ik weet dat niet zeker. Kijk eens. Kijk eens aan. Oh jee. We gaan het echt van boven bekijken. De burgemeester van fantastisch. boven. Ja, toch? Ja. Durft u het aan? Nee, we gaan het op de half. We slaan het ook in toeval of een paardje gewoon. Zo, meneer Scholten, daar gaan we. Daar gaan we. Gaat alles goed daarvoor? Ja, het gaat prima. Nou, op hoop van zegen. Alles in handen van de piloot. Sometimes I feel like I wanna go home. Waarbij we gaan delen de circuit de West. But the cars En u vraagt zich misschien af, wat zie ik rechts voor water? Dat is de Maas. Dat is de Maas. Dat is ja. de Maas. Moedere Maas. Moedermaas. Wat is wat u betreft het mooiste stukje Venlo? Wat wil u een keer graag van boven zien? Ja, het mooie van Venlo vind ik de enorme afwisseling van bossen, natuur en natuurlijk de rivier. Hè. Een stad aan de rivier is en de bocht in de rivier bij de binnenstad. Kijk hoe die daar enorm naar links, naar het westen meandert. Hier zie je pas hoe grillig die Maas is als rivier. En kun je ook wat voorstellen bij hoogwater. En kijk, hier is dit, al die bossen. Wat is dit? Oh, dat is natuurlijk het Jammerdal, of niet? Oh, daar moet ik nog eens een keer gaan wandelen. Dat heb ik nog niet gedaan. Maar het is natuurlijk niet Jammerdal, het is Jommerdal. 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 Ja, heel goed, heel goed. Recht voor ons de Maasboulevard en net hier in Blerik nog het kazerneterrein. De Maasboulevard betekent dat we de binnenstad weer met het gezicht naar de Maas hebben laten kijken. En dat is heel erg positief voor het kooptoerisme. We zijn een hele populaire stad voor het Duitse kooppubliek. En wat zou nou mooier zijn om voor een deel ook mensen die toch al in de binnenstad zijn, en dat zijn er per jaar miljoenen, om die ook naar het kazerneterrein te krijgen. En ik zie hier recht voor ons het nieuwe stadskantoor. Ja, het Cradle-to-Cradle stadskantoor met ongelooflijk veel belangstelling uit de hele wereld ten aanzien van het concept duurzaamheid. Hè? Dus echt bouwen op een manier waarbij je geen grondstoffen verspilt, maar alles weer kunt hergebruiken. Ja, en als we goed kijken hier naar beneden, naar Stijl, dan zien we daar al de eerste Venlopers. Ja, dat is de halve marathon de Venlo. Ongelooflijk belangrijk evenement. En ze lopen hier inderdaad ook door Stijl. let me go. I don't wanna be your hero. I don't wanna be a big man. I just wanna fly Ja, away. burgemeester Scholten, ik durf het bijna niet te vragen, maar op deze hoogte mag ik u de uitdaging aanbieden om zelf een keer met de Venlo mee te lopen? Ja, ik kijk wel uit. Jammer. Was toch mooi geweest? Ah, hier links is Velde, hè? Ja. En even Ja, ik zie mijn huis daar. Daar zie je een groepje van 4 huizen. En dan een stukje bomen erbij. Ja, daar is het. Inderdaad. En wat je ook heel mooi kunt zien, dat is natuurlijk het project Ruimte voor de Rivier. Hè? Waar ze de afgelopen jaren enorm aan gewerkt hebben. Zoals daarbij tussen Velde en Lom, bij Lom. Ja, en dan hier over de rechter schouder, kleine dorpje Arsen. Ja, een klein dorpje, maar met ongelooflijk veel toeristen in de zomer. Met een geweldig leuk gezellig centrum, heel veel activiteiten. 1 keer per jaar het enorme festival, het Scroes Festival, hè, waar ze
proberen het verhaal van Dickens na te spelen in het centrum. Wat ook weer ongelooflijk veel mensen aantrekt. Als u hier rechts naar beneden kijkt, dan vliegen we nu pal boven de kasteeltuin in Arsen. Ja, dat is een van de top evenementen in onze gemeente Venlo, in heel Noord-Limburg. De helft van de grootte van de Floriade. Met heel veel evenementen. En een fantastisch mooi gebied waar ook steeds maar weer mensen naar terugkomen en terugkomen. Ja, u had hem denk ik al herkend, maar nu vliegen we over Greenport, de logistieke hotspot. Ja, we zijn voor de 7e keer logistieke hotspot van Nederland. En het interessante is dat je natuurlijk niet alleen ligt aan de snelwegen, die zeer belangrijk zijn voor het achterland naar Duitsland en België. Maar dat je ook over het water hier het transport kunt regelen en natuurlijk met het spoor. Dus je hebt hier 3 modaliteiten, zoals we dat moeilijk noemen. Water, spoor en weg. En dat komt hier allemaal samen. En volgend jaar dan zitten we in onze gemeente al op 1 miljoen vierkante meter logistiek. En dat is natuurlijk gigantisch. Dat kun je een beetje vergelijken met Rotterdam. Ja, en als je dan de weg eigenlijk oversteekt, dan zien we de Floriade. Ja, dat ligt ook midden tussen het hele logistieke gebied en de bedrijventerreinen tegenover Freshpark. En dat moet natuurlijk het centrum worden waar ook onze campus zich gaat ontwikkelen. En dit wordt dan de Greenport Campus. Met zowel gebouwen in de binnenstad voor studenten en hier ook een soort practicumgebied Villa Flora. Die krijgt al zo'n functie en ook de Innovatoren heeft al zo'n functie op het terrein van allerlei hele innovatieve ontwikkelingen. Zo, dan gaan we weer landen, meneer de burgemeester. Ja, ja. Papa, ik heb stunning left and downward toeval. Alles overleefd? Alles overleefd, ja. Wat vond u ervan? Fantastisch. Ja, was het goed? Enorme diversiteit van de gemeente. Ja. De ligging vlak bij de Duitse grens. Het is toch heel anders van boven dan van beneden. Ja, nu is er eigenlijk nog maar 1 middel over, zoals we Venlo kunnen ontdekken. Te paard. Te paard. Ja, nou wie weet. Volgende keer. Nee, tot ziens. Dankjewel. Hoi, hoi. Wat mij echt opvalt is het huidige winkelaanbod in Venlo. Je hebt natuurlijk de Maasboulevard met allemaal nieuwe winkels. En wat blijft zijn de oude vertrouwde straatjes met hun gezellige winkels. En daarom is Venlo ook beste binnenstad 2013-2015. En als ik dan in de stad ben, moet ik altijd eventjes naar de muziekwinkel. Want ik wil terug naar Venlo. De week het niet meer lang genoeg geduurd, want ik huur bij Venlo. Ja, als je het dan over verandering en vernieuwing hebt, dan kom je al gauw uit bij Theater de Maaspoort. Met een compleet nieuw dakterras met waanzinnige uitzicht over de Maas en de Maasboulevard. Een vernieuwde foyer, een aangebouwde boermanszaal. En iemand die de Maaspoort en Venlo een zeer warm hart toedraagt is acteur uit Tegelen Huub Stapel. Kijk eens. En Huub is hier binnen. Hallo. Hey Lex. Morgen. Betrap in de Maaspoort. Mijn favoriete theater. Ze zeggen wel dat het nieuwe de Lamar dat goed geluk is. Maar als je in de Maaspoort rondkijkt, dan is dat goed geluk. Hè? Ik stond in mijn bijna favoriete theater. Wat zeg ik? Mijn gans favoriete theater. Goeie een beetje voor de gek haaien. En nu stuur ik want ik moet me gaan opkalefateren voor de voorstelling. Ja, ik heb genoeg gehuurd. Kijk eens wie het goed ziet, zo ken ik toch niet op. Hè? Hey Lexie, rustig aan hè. Hoi. En gedraag dich in godsnaam. Dat ik geen klachten kreeg. Trek ze de deur achter die dik. Oké, hoi. 1 straat achter Theater de Maaspoort is een nieuw Venlo's cultureel hoogtepunt gebouwd. Poppodium Grenswerk. En dat is dus ook een plek waar uitgevlogen Venlo's muzikaal talent, landelijk bekend, graag voor terugkomt naar de stad. Natuurlijk is het goed dat een stad als Venlo verandert en vernieuwt.
Maar soms ben ik ook wel blij dat er oude monumentale panden behouden blijven voor de stad. En daar is Nedinsko een goed voorbeeld van. Nu de thuishaven van verschillende bedrijven en bijvoorbeeld de gemeente. Hallo. En aan de top een super deluxe skybar die je kunt bereiken met een goede conditie. Ja, en als je dan toch in Venlo bent, dan kun je maar beter met goede vrienden afspreken om te eten. Dinner with a view. Sef, als ik dan aan vernieuwing denk, evenementen in Venlo, dan kom je toch al snel bij Viva Classic Live uit. Wat is daar gebeurd een paar jaar geleden? Ja, ongelooflijk een droom. Voor mij ook onbegrijpelijk. En als je dan nu ziet dat 3 dagen lang die markt volstroomt met duizenden mensen. En het noorden van de Staatsopera Wenen, Hector Sandoval nu op de bühne, de 3 baritons. Een droom. Tja, en dan zit het er alweer op. Ik moet terug naar Amsterdam. Maar ja, na zo'n dagje belevenissen en ervaringen hier in het zuiden, zou ik zeggen, eigenlijk wil ik wel truc naar Venlo. Want ik wil truc naar Venlo. De week het niet meer lang genoeg geduurd. Want ik huur